Ja, en je... Oeh, nee, net de vlag ervoor. Ja, Lemmer die komt over de finishlijn, Jibbie Snits. Ah, dit is echt wel super. Al die boten die dan even een sein jouwen. Geweldig, geweldig. En daar is Albert Visser. Albert Visser, ja, daar is hij. Maar zijn crew. Als vierde oerlijn. Hou zo met je knauw. En dit is een mirakel. En ik wil even zeggen, dit is mijn laatste dag bij het Skûtsjesilen vlogje. En wellicht komt er nog meer, wellicht komt er nog meer. Wellicht volgend jaar weer. Want ja, wat wil zeggen, ik hou mijn hart verlijn aan Skûtsjesilen. Aan alles eromheen en ik wil er nog meer van weten. Ik doe er helemaal in. Dit is wel een mooi gezicht zo achterdraait, hè? Zie, daar komt Earnewald aan. Die komt zo meteen door de finish. Achter het rijdt. Daar komt Earnewald. Earnewald komt over de grens. Ja, ik zie hier naast een jonkje uit Drenthe en hij vlogt echt, maar hij wilde er net op. Nee, dat is wel jammer. Willen jullie wat zeggen? Mag ik jullie op beeld nemen? Nee. Ook niet. Nou ja, dat is dan jammer. En hier komt Earnewald, ja, Earnewald die komt door de finish in. Bam! Nog een keer die knal. Hey! Hier gaat Gerard Pietersma, maar zijn crew over de finishlijn in Snits. En het is een mirakel en het is spektakel en daarachter, ja, de leiter. Ja, ik krijg even een mooi praten hoor, maar hier niet hem wel goed kind van Akrum. Ja. En je gaat de fanatieke Peter Etsenmeijer, ik over de finish. Bam, de jitter. Nog een keer. Hoppatee, bam. En de lange... de langwaard die komt erachteraan. Dat is lang weer. Dat is lang weer. Dit is ook een plekje. Snap je het een beetje? Oh. Nou, dit is langwaard. Die komt ook zo meteen over de... Oeh, hij gaat nog even... even tinken. Ja, even tinken. Dus, hij gaat nog even... ja. Ja, ik zit even te denken. Is het nou links of rechts? Maar ik zie een spiegel. Hoe kan dat nou? Maakt hij nog een... hij gaat nog een keer om mijn tonnen heen. Hè? Nou, daar snap ik er helemaal niks meer van. Ja, dat is dan het nadeel. Hè? Als ze dan het cruisejak in en ja, dan rijdt je het kwijt. Maar we gaan wel weer prachtige beelden. Hier achter het rijdt. Bij het Snitser starteiland. In Snits bij het Skûtsjesilen 2016. Mijn brugje vlegje! Hey!